Ik heb altijd gedacht dat wij allemaal bewust of onbewust, zelfs de meest verbitterde mensen, op zoek zijn naar een goede liefde. Want hoe mooi is het als iemand van je houdt, je bewondert, je respecteert. We zoeken iemand die ons begrijpt en accepteert zoals we zijn. Terwijl je naar me luistert, dacht je heel even zeker aan iemand anders of herinnerde je een persoon met wie je graag zo'n liefde had willen hebben. Wat zou je denken als ik je vertel dat je die persoon lang geleden hebt gevonden, maar dat je je met die persoon moet verzoenen, dat je moet leren die persoon te vergeven, dat je moet leren van hem te houden en die persoon te accepteren zoals die is. Die persoon, dat ben jij. Gewoon, Bitse.